Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. De jonge soldaat François Heine werd op 31 januari 1794 te Stein geboren als zoon van Chrétien Heine en Jean-Marie van Mulke. Hoogstwaarschijnlijk werd hij in het najaar van 1813 opgeroepen om als conscript de militaire dienst te vervullen. Echter, reeds in december van datzelfde jaar keert hij terug naar huis. We bevinden ons nog steeds bij de archeologische opgraving bij kasteel Limbricht, nabij Sittard, waar Ger Hoebe een team van archeologen assisteert bij de zoektocht naar het verborgen kerkhof. Marie-Catherine, maak eens de balans op. Ja, we hebben vandaag deze sleuf verder uitgebreid richting het noorden. En ook nog een klein stukje aangelegd op de plek waar we eerder al een deel van een spoor in de put hadden zitten. Dit hè? Ja, inderdaad. Ja. Veel gevonden? Niet zo heel veel helaas. In deze sleuf een aantal sporen en verderop een aantal greppeltjes. Maar zeker niet gevonden wat we zoeken eigenlijk. Inderdaad, niet gevonden wat we zochten. Ja. En van deze botresten? Blijkt dierlijk botmateriaal te zijn. Het is niet zo goed geconserveerd. Oh, dit is een kies hè? Ja, inderdaad. Waarschijnlijk van een paard. Hoe nou verder? Morgen gaan we nog in de omgeving een aantal boringen zetten. Verder even naar het bodemprofiel te kijken. En de profielen documenteren. En dan zijn we hier klaar. En als die boringen geweest zijn, gaan we dan op basis daarvan nog zo'n gleuf ergens maken? Als de boringen goed zijn of een duidelijk profiel laten zien, dan kunnen we daar nog een sleufje trekken. Ja. We moeten het kerkhof vinden. Ja, we gaan ons best doen. Terwijl er in het veld verder wordt gezocht, gaat Ger Hoebe naar het regionaal historisch centrum Limburg, waar hij een afspraak heeft met stadsarchivaris Peer Bozely. Mogelijk kan Bozely ons meer vertellen over de jonge soldaat François Heine. Ben je nou aan het zoeken, Peer? Ja, ik heb hem hier gevonden. We zitten in het conscriptieregister te kijken. Dus de register waarbij de dienstplichtige militairen worden opgeroepen om zich te melden. Ja. En hier is hij, Heine François uit Stein. Vader Christian, moeder van Mulke. Ja, dat moet hem zijn. Ja, Kuiper, dat is François, hè? Hij zelf. En zijn vader was boer. Nou, c'est présenté lui-même. Hij is dus hier in Maastricht geweest? Hij is zelf verschenen, want ze moesten zich melden in Maastricht. Hij loodt een heel hoog nummer, 149, dat betekent dat hij geluk heeft. Want? Hij hoefde niet in dienst.
Nog niet in dienst? Nee, dat klopt. Nog niet in dienst. Want hier hebben we een ander stuk liggen. En er is een grote slag geweest bij Leipzig. Er zijn heel veel soldaten gevallen. Ze zijn flink verslagen, de Fransen. En dat betekent dat Napoleon opnieuw een oproep doet voor een nieuwe lichting. Heeft die mensen nodig? En dan worden dus de mensen die een hoog nummer hebben getrokken alsnog opgeroepen. Dus hij moet zich alsnog melden. Dit is een oproep van 18 oktober. 21 oktober moet hij zich melden in Maastricht. En van daaruit moet hij dan naar de verzamelplaats om de kleding te krijgen en dergelijke. Om meer te weten te komen over de uitrusting van militairen uit de Napoleontische tijd, hoeven we geen eeuwen terug te gaan. Rien Soetens en Jan Bogers zijn reenactors en gaan regelmatig gekleed in authentieke kledij. De gekste ziektes die we nu met een eenvoudige injectie kunnen bestrijden, die waren toen dodelijk. Dat is een collega van u? Ja, inderdaad. Luitenant. En u bent? Ik ben kanonnier UE. In het leger van Napoleon. Correct. U hebt een hele uitrusting bij. Wat is dat wel niet allemaal? Het is de standaard uitrusting van de Franse soldaat. Laat zien. Die bestond uit een ransel, dat Dus is die de koeien, koeienhuid. ja? Met daarin reservekleding, schoenen, borstels, schoenenborstels, kledingborstels, naaigerij en soldijboekje. Degen of zwaard. En aan de Aan andere de kant? andere zijde de patroontas met de patronen voor de musket. En het kruid. En dit? En de broodtas met bord, bestek, brood, vlees, en alles wat je nodig had. Ik zie een jas, een vest. Wat zit daaronder nog? Daar zit onder een hemd en een onderbroek uiteraard. En dat is wol? Dat is wol, ja. En daar liep u zo mee naar Moskou? Ja. En terug? En terug. Terwijl de archeologen hun hoofd breken over de vraag op welke plek ze verder moeten zoeken naar het Franse kerkhof, heeft het team van Expeditie Limburg de inwoners van Limbricht uitgenodigd om een kijkje bij de opgraving te komen nemen. En die blijken zo hun eigen ideeën te hebben over de locatie waar de soldaten begraven liggen. U denkt ondanks de leuke uitleg dat het daar niet is, hè? Nee, volgens mij ligt het veel verder richting Limbricht. Verkens? Oh ja, Verkens. Maar dat wordt ook, het kerkhof, of niet? Het kan best mogelijk zijn dat dat kerkhof geweest is. Hier liep vroeger een veldweg, de Daalderweg, meen ik niet, maar dat weet ik niet zeker. U bent het met hem eens? Ja, de ligging van het kerkhof zou meer richting het kasteel zijn en het verlengde van het weggetje wat nou vanaf het kampje daar, deze kant eigenlijk. Naar de buffer komt. Wat meer dan zelfs ook nog wat aan de andere kant van de buffer. Kijk, want die beek die daar uitkomt, die komt helemaal aan de kant, waar het veldbureau is van deze kant, in de straat door. En die beek, als je nou weet, wordt die heeft omgelopen. Want die heeft naar deze kant gelegen. Je moet niet denken, dat waren Fransen en die waren erg nauwkeurig op dat gebied. Ja. Die waren erg nauwkeurig. Ja. Ik weet dat is misschien een grote koel geweest. Dat kan. Dat kan, ja. Maar dan Want zitten ze daar verkeerd. Richting de bomen daar. Ja, op de grens van de bomen. 300 meter hier vandaan? Ja, dat was even de inschatting. Ongeveer waar de beek nu naar rechts gaat. Want het loopt hier en staat de afvuur van de beek. Ik kan me niet meer oriënteren, ben de kant. Als ik nog door en op oude kaarten helpt dat dus? Nee, ik heb straks, ik ben met hem bezig geweest, de euro, wat die kaarten betreft. Maar? Volgens mij zit je niet slecht aan het zoeken geweest, alleen je te bieden vanaf. En dat tussenin. Maar wees de juiste plek maar eens. Dat is dat. De achterdoorgeest, dat is dus een veerboom. Ja. Dat langs die bij gaat. Ja. De laatste boom zit voor ongeveer een meter of 20 naar rechts gegaan. Ja, ja. En daar hebben we 2 gaten geboord en dan vind je van zo'n dik laag humus. Dat is, en het zou dat weer te plek zijn. Ja, ja. Maar is dit nou de Valkenshei of niet? Ik zou jullie dat niet kunnen vertellen. Ja, ik kom dus niet uit deze buurt, ik weet het niet. Nou ja, u hebt het wel bestudeerd natuurlijk. Ja, maar goed, die naam Valkenshei zegt me helemaal niks. Maar concreet, we moeten Donato. Dat weet ik. Terwijl de archeologen aan de slag gaan met de aanwijzingen van de lokale bevolking, brengt Ger Hoebe een nieuw bezoek aan het Rijksarchief in Maastricht. Heb je nog meer informatie gevonden over François Heine?
Nou, eigenlijk niet. We weten wel een beetje uit de context wat er moet zijn gebeurd. Hij moet naar Wesel zijn gegaan, net als alle andere opgeroepen krachten naar Wesel. Maar daar, wat ontmoet hij in Wesel? Een instortend leger, terugtrekkende troepen. En dat betekende dat hij meteen weer werd teruggestuurd naar Maastricht. Richting Maastricht. Dat is ook een afstand? Dat is een behoorlijke afstand. Het zijn een aantal dagetappes, lopen. Hij heeft het dus ook niet gehaald. Hij is in Limburg gestorven. Een aantal anderen hebben het wel gehaald in Maastricht, maar die zijn ook niet allemaal gezond aangekomen. We vinden hier bijvoorbeeld een melding in het overlijdensregister van het hospitaal van Maastricht. Het militair hospitaal van 4 mensen uit Wesel die terugkwamen en in een staat van agonie, van doodstrijd daar aankwamen en binnen een uur ook alle 4 gestorven waren. Ja. Ook in Maastricht was het dus chaos. Bij hun gebeurde dat in Maastricht en bij François Heijnen in Limburg. In Limburg al. Op het kasteel heb ik dat eens gehoord. Op het kasteel. Dat er een ziekenhuis was geweest? Ja, dat schrijft de geschiedenis. Hè. Dat die allemaal van Napoleon terug zijn gekomen en door broken ziekte uit. Ja. En die moesten begraven werden. Hè. Of in de grond gestoken. Zo snel mogelijk, want besmettelijke ziekte. Ja. Mevrouw Krekels heeft als kind nog op kasteel Limbricht gewoond. Weet zij misschien waar de soldaten begraven liggen? Hier is het dus zo geweest? Ja, ik meen door het... Nee, dat eerste stukje, of nog verder? De oog. De oog dan naar beneden? Luister, als de weg komt, de vonger op. Ja, door die poort, hè? En dan komen hier langs door, leeft de weg. Ja. Hier langs door en dan kom je boven, kom er aan de paal zoet en dan liep de weg langs door en de ene ging dijken en de ene ging pas Andrieksweg. Ja. En dan wandelde je hier met uw vader? En we gaan werken. Werkde Komen we terug uit het veld. Ja, en dan, wat zag je dan? En niks waren we meug. Maar wie weet je dat dan van die Fransen? Wat? Dat die Fransen niet zo dat zag je, maar zo langs we zaten er liggen een heleboel Franse soldaten begraven. Als we langskomen, als we het veld komen. Ja. En dan wees er hier naartoe? Ja, we komen langs, er zaten hier een heleboel Franse soldaten begraven. Nou, dan moeten we hier de grond in. Het lijkt erop dat de archeologen iets hebben gevonden. Nou, het ligt ook niet, vindt ook niet meer hè, dan dit. Joeke, we zitten op 1,50 meter diep. Niks gevonden hier. Waarom gaan we niet dieper? Wij gaan niet dieper omdat wij nu op de natuurlijke ondergrond staan. En de natuurlijke ondergrond betekent dat dat niet verstoord is. Dus er zijn ook geen kuilen ingegraven. Dus als er iets gebeurd is, dan is dat hierboven geweest, zeg maar. Ja, dat in dit klopt. gebied. Er is daar een vrij scherpe overgang te zien van iets wat we voorlopig nog een kuil noemen, naar de natuurlijke ondergrond. Dus dat is duidelijk door de mens gemaakt, zeg maar. Dus daar is iets gebeurd. En wij vinden ook in die kuil bijvoorbeeld bakstenen en wat recent aardewerk als porselein. Er zijn ook botten al gevonden. Er zijn zeker botten gevonden, Niet hier, een stukje verder. Ja. En? Helaas. Het blijkt het zijn wel botten? Het zijn botten, ja, dat klopt. Maar het zijn dierlijke botten. Pierre, iets nieuws over François Heijnen. Ja, het is een beetje een raar verhaal, maar het klopt wel. Hij is 2 keer gestorven. Dat is heel bijzonder. Ik denk dat het een van de weinige mensen is die... Nee, maar toch wel. Ik heb hier weer een overlijdensakte in de burgerlijke stand van Stijn. Hij is dus, staat hier, gestorven. 26 december. Ja, zelfde man. 1813, zelfde man. Zelfde geboortedatum, zelfde naam. Ja. Dat kan niet, dat kan dus niet. Ja, kleine François, wat staat er, 8 uur? 8 uur 's morgens is hij gestorven. François Heijnen, celibatair, 20 jaar, militair, beroep, militair. Franse militair, zoon van Christian Heijnen en van mevrouw van Mulken. Ja, dat is gewoon dezelfde. Hij stond toch al in Limbricht in een overlijdensakte? Ja, maar hij staat gestempeld, getekend. Ja, dat klopt.
Ik heb er een theorie over, maar hij is niet... Ik ben natuurlijk historicus, ik moet oppassen met suggesties te doen, maar ik kan me bijna niets anders voorstellen, maar ik zeg niet dat het klopt, ik kan me bijna niets anders voorstellen dan dat iemand hem gematst heeft. Dat iemand in Limbricht heeft gezegd tegen hem, jongen, ga jij lekker, je bent ziek, of je bent misschien nog niet ziek, ga naar Stijn, ga jij je vader en je moeder, hè? Wij doen wel net of jij gestorven bent, wij geven jou aan als gestorven. Dus onterecht een overlijdensakte opgesteld van François in Limbricht. Ja. En daarna is hij nog een keer gestorven in Stijn. Ja. En dat niet alleen, er zijn nog meer mensen in Stijn gestorven doordat hij naar Stijn is gegaan. Heeft de ziekte meegenomen? Hier hebben we het overlijdensregister van de parochie Stijn. En we zien hier dus inderdaad Franciscus Filius Christiani Heine Johanna Maria van Mulken staan. Dus diezelfde man dus weer, staat hier ook nog een keer. Ex militia, dus als militair. Ja. Gestorven aan een besmettelijke ziekte, redux morbum contagiosum. En hierna staan er een aantal mensen, niet zomaar een paar, die aan diezelfde ziekte gestorven zijn. Dus niet alleen in Limbricht, waar ook een aantal mensen burgerslachtoffers vallen. Maar ook in Stijn vallen burgerslachtoffers door de ziekte dan. Niet zozeer rechtstreeks door de oorlog, maar door de ziekte die gevolg is van de oorlog. Na 3 dagen graven heeft het archeologisch onderzoek niet opgeleverd waar iedereen op hoopte. Het Franse kerkhof is niet gevonden. Ja, niks hè? Ja, het is maar wat je niks noemt. Ja. Voor mij is het wel een mooi resultaat. We hebben gegraven, er is grond uitgekomen. Daar sleuf, het hele gebied door. We weten niet waar ze wel liggen, maar we weten wel waar ze niet liggen. Ik had liever gehad dat het andersom was. Dat snap ik. Ja, het gaat nog komen. Ja? Ja. Maar vergissen we ons niet. Ik bedoel, zitten we niet helemaal verkeerd te zoeken? Nee, de bronnen wijzen gewoon toch deze kant op. Het moet hier zitten. Alleen net niet waar we hebben gegraven. En wat nu? Ja. Nog een keer nadenken. Nog eens een keer alles goed naast elkaar leggen. Ja. En dan een nieuwe strategie bedenken. Nog een keer terugkomen. Dus ergens daar liggen ze. 700 soldaten uit het leger van Napoleon.